Wat je wel ziet is dat er in de keten dan afspraken gemaakt worden. En dat niet zoals in België en Frankrijk, die aanvoer naar het gevangeniswezen maar blijft toestromen. Maar dat we wel op een gegeven moment zoiets hebben van nou, vol is vol. En dan moeten mensen die nog maar een paar weken van hun straf uit te zitten. Voor heel veel mensen die in de gevangenis zitten, dat er, als er een andere oplossing zou zijn, dat het veel beter is. Zeker voor de jeugd of voor kort gestraften.